Een opmerkelijk beeld bij het asielzoekerscentrum in Zaandam. Een ambulance wacht buiten terwijl er binnen iemand medische hulp nodig heeft. Pas als de politie arriveert gaat de ambulance mee naar binnen. Dat komt door dit incident afgelopen januari. Vluchtelingen gingen toen de hulpdiensten te lijf en sindsdien durft het ambulancepersoneel eigenlijk niet zonder begeleiding het terrein op. Er werd hierna afgesproken dat er per keer zou worden bekeken of er politiebegeleiding nodig zou zijn. Maar eigenlijk wacht de ambulance nu bijna standaard tot er agenten bij zijn. Het incident vannacht ging om een vrouw die bewusteloos op het terrein lag. Door het wachten was de ambulance pas 18 minuten na de spoedmelding bij de vrouw. Gelukkig kwam ze tijdens het wachten weer bij bewustzijn en de vluchteling is ter plaatse behandeld.